We zijn vandaag te gast bij de Koning van Engeland bij een speciaal evenement, de Kracht van Veerkracht, georganiseerd door Douw in samenwerking met stichting Sinelife Scheldemond. Er zijn twee hele bijzondere gasten, twee topsporters, Imke Verstraeten, ons allen bekend uit Hulst, en René Martens, een oud rolstoelbasketballer. En zij gaan ons vertellen wat veerkracht eigenlijk is, ja, en wat dat voor een mens doet. Eduardo, dankjewel dat je hier bent. Jullie zijn als Douw, want jij werkt voor Douw, hè? Zijn jullie een van de 3 stichters of founders, zoals het zo mooi op de site staat, van de stichting Sinelife Scheldemond. Ja. Kun jij in deze plaats eens even heel kort uitleggen, wat is die stichting eigenlijk? Stichting Sinelife Scheldemond is een stichting die is opgericht, laten we zeggen, ter ondersteuning van cultuur-maatschappelijk leven in Hulst. Toen besloten werd tot de bouw van de Koning van Engeland, hebben zij dat aangegrepen om te kijken, kunnen we dat nu meer laten zijn dan alleen een bioscoop. Hè? Wat nog kunnen we proberen vorm te geven in dat theater, in dat filmhuis, waardoor het culturele, sociaal-maatschappelijke leven in Hulst een extra boost krijgt. Oké, die begrijp ik. En dan Douw. Ja. Nou, de rol van Douw, zeg maar. Eigenlijk ligt het redelijk voor de hand, hè Marco. Kijk, Douw, waar wij ook zitten, proberen een goede buurt te zijn. Dat betekent, we houden rekening met hoe de omgeving merkt dat wij er zijn in ons productieproces. Dat proberen we zo min mogelijk te laten merken. Dat is één aspect. Daarnaast is er een, laten we zeggen, een sociaal-maatschappelijke verantwoordelijkheid. Als het leuk is om in een bepaalde omgeving te wonen en te leven, dan is het voor ons ook veel gemakkelijker om medewerkers te werven voor die omgeving en ze daar ook te houden. Uiteindelijk is het leuk dat ik voor Douw werk, maar het moet voor mijn gezin ook leuk zijn. En ja, goed, we hebben zeker in Zuid-Vlaanderen wel een uitdaging met het terugkeren van studenten die vertrokken zijn. Dus alles wat in die zin Douw kan doen, dat past in dat beeld. Hoe kunnen we de leefbaarheid in onze regio verhogen, reuring brengen? Dat is iets wat aanspreekt. Dus ja, op het moment dat Sinelife Douw benaderde, is daar een gesprek over geweest. En ik denk onze toenmalige bestuursvoorzitter en ook de verantwoordelijke voor het donatiegebeuren hebben daarnaar gekeken en hebben gezegd van god, dat is echt wel een heel leuk initiatief. Er zijn mensen die zich daarachter scharen met een bedrijfsmatige achtergrond, die eigenlijk geen enkel persoonlijk belang hebben, anders dan nou ja, die reuring, de leefbaarheid in de omgeving van Hulst, maar ook daarbuiten te verhogen. Dat is het bestuur. Die hadden een goed verhaal en op basis daarvan is dat uiteindelijk meegenomen naar global donatie. En toen is er dus een zeer significante donatie gekomen voor 3 jaar. En dat is waarom wij nu een founding father heten. Ja, nou is het zo dat jullie vandaag een heel speciaal evenement organiseren. Dat is echt onder de vlag van Douw. Jullie zijn de gastheer, zou ik maar zeggen, en ook de initiator. Wel in samenwerking met de stichting Sinelife Scheldemond. De kracht van veerkracht, zo heet het. Waar gaat het over? We hebben vandaag 2 hele mooie sprekers, 2 topsporters. Een huidig topsporter, Imke Verstraeten, die op Nederlands topniveau hockeyt. Nou, Nederlands topniveau is wereldtopniveau. Ja. Dat is een meisje uit Hulst, een vrouw uit Hulst, die daar geraakt is. Nou, ik denk dat het een heel inspirerend verhaal is, want zoiets gebeurt niet vanzelf. De andere spreker is René Martens. Die is gewezen topsporter. Hij is rolstoelbasketballer. Heeft ook op wereldniveau gespeeld. En ook hij komt zijn verhaal vertellen over hoe hij vanuit een bepaalde situatie gehandicapt geraakt is. En de topsport geraakt is. Maar ook over zijn maatschappelijke carrière. Want naast zijn topsport is hij ook maatschappelijk heel succesvol geworden. Nou, we denken dat er 2 inspirerende verhalen zijn die illustreren dat het leven gaat met vallen en opstaan. En het is vanuit de veerkracht dat je kracht bouwt om nieuwe dingen op te pakken. René Martens, welkom hier in de prachtige bioscoop van Hulst. Ja. Jij staat op het podium bij het evenement De Kracht van Veerkracht. Kun je jezelf even introduceren?
Ja, zeker. Ik ben René Martens, inmiddels 56, vader van 3 kinderen en sinds 8 maanden opa. Brabander. En ja, sinds mijn 14 in de rolstoel als gevolg van een ongeluk. En daarna ging het leven door. En daar ga ik vandaag proberen wat meer over te vertellen. Oké. Je hebt rolstoel basketbal ook gedaan, hè? Ja. En daar heb je toch grote hoogtes gehaald, zou ik maar zeggen. Dat was een hele mooie tijd inderdaad. Vanaf 86 in het Nederlands jeugdteam, 87 in het Nederlands team gekomen. Mijn eerste EK, 88 mijn eerste Paralympics in Seoul. 92 goud gewonnen in Barcelona. Toen 96 hadden we geen geweldig optreden. En uiteindelijk mijn laatste Paralympics was in 2000 in Sydney. En eigenlijk is dan elke keer heb je een EK, WK, EK en Paralympics. Dus in die tijd waren we ook met het clubteam, Europese top. In Nederland speelden we in de top beste team. En 7 keer de Champions League gewonnen. Dus het was zeker een mooie tijd. Je hebt een mooie carrière achter de rug. Mooie sportcarrière, ja. Maar goed, die carrière die stopte niet nadat jij gestopt was met basketbal. Want jij bent toen eigenlijk iets heel anders gaan doen. Waarbij je ook weer gewoon carrière gemaakt hebt, toch? Met sport of met werk? Met werk. Ja, en dat is eigenlijk, heb ik altijd wel, en dat is gelukkig nu anders. Nu zijn talenten, sporters die zich volledig willen concentreren op sport, kunnen dat ook, want dan is er vanuit NOC-NSF zijn er goede faciliteiten om mensen met minimumloon te kunnen laten sporten. In mijn tijd was dat nog niet zo. Dus ik heb altijd wel geprobeerd, of naast mijn sport, nog aan mijn maatschappelijke carrière gewerkt. Dat was altijd wel interessant. Dan ging je inderdaad vanuit je laatste afspraak ging je, naar de sporthal. En op zaterdag was het competitie en op zondag was het vaak het Nederlands team. Dus mijn kinderen hebben altijd wel gedacht dat ik professioneel basketballer was. Omdat ik in mijn pak weliswaar maar met mijn sporttas 's ochtends wegging en dan 's avonds een keer thuis kwam. Ja. Maar goed, je zei net eventjes tussen neus en lippen door van gelukkig krijgen sporters nu dat ze betaald worden. Maar het feit dat jij nu zeg maar een mooie maatschappelijke carrière ook hebt kunnen maken, dat is misschien wel dankzij het feit dat je er altijd iets naast hebt moeten doen. Ja, ik denk, voor mij heeft in ieder geval het een het ander niet uitgesloten. Ja. Ik denk dat je dat ook deels in je karakter moet zitten, de wil te hebben om iets te bereiken. Kun je iets kort vertellen over je maatschappelijke carrière? Ja, want dat hebben we zeker. nog niet gedaan. Ik werk nu 17 jaar bij Medux en daarvoor 13 jaar bij Sunrise Medical. En dat zijn beide bedrijven in de hulpmiddelenwereld. Dus wij leveren bij Medux, misschien beter bekend onder de naam Hartingbank of Medipoint, leveren wij zogenaamde duurzame gebruikshulpmiddelen. Dus bedden, liften, matrassen, rolstoelen, scootmobielen. Dus op het moment dat je vanuit de gemeente een hulpmiddel nodig hebt, bijvoorbeeld een scootmobiel, dan zouden wij de contractant voor de gemeente kunnen zijn. We leveren voor alle zorgverzekeraars in Nederland dus ook veel tijdelijke hulpmiddelzorg. Mensen die uit een ziekenhuis mogen, in de laatste levensfase zijn en thuis een hoog laagbed nodig hebben of een speciaal matras, dat leveren wij. Ja. En dat doen we in Nederland en in Engeland. Ja, oké. Dus dat is nog een breed bedrijf ook. Ja. Jij hebt eigenlijk laten zien met levend bewijs van dat je ondanks fysieke beperkingen gewoon kunt uitblinken. Zowel in sport als in je werk. Wat is daarvoor nodig? En ik denk dat we nu bij het thema misschien van de bijeenkomst ook komen. De veerkracht is natuurlijk al een heel mooi woord daarvoor. Wat betekent dat voor jou, veerkracht? Wat houdt dat in? Ja, dat is wel een hele goede vraag. Ik denk dat dat in ieder geval betekent dat je ook niet te veel terug moet kijken. En dat je... En dat is makkelijker gezegd dan gedaan, denk ik ook. Want ik heb dat gewoon in mijn karakter, dat ik vooral naar voren keek en zeg van, joh, wat kan er wel? En ik vind het tot op de dag van vandaag nog best wel gek dat je denkt van, joh, zou ik alleen maar gelukkig kunnen zijn als je wel zou kunnen lopen. Dat is best wel als ik dat tegen sommige mensen zeg, denk ik, oh ja, maar ik denk dat het echt dat je kijk vooral naar wat je wel kan. En dat is voor de een is dat meer dan voor de ander. Maar zoeken naar die mogelijkheden. En wat je altijd al wel voor nodig hebt, is gewoon ook wel aardige en lieve mensen om je heen. Ja, je kunt het niet alleen. Je kunt het nooit alleen. En zeker niet als je jonger bent. Toen ik mijn ongeluk kreeg, had ik mijn rijbewijs nog niet. Dus als mijn ouders mij niet de eerste jaren naar mijn training hadden gebracht, dan had ik niet kunnen rolstoelbasketballen. Nee. In hoeverre heeft dat basketbal jou ook nog gevormd? Ja, gigantisch. Op dat hoge niveau? Ja, gigantisch. Want ik denk dat je op het moment dat je zoiets gebeurt, dan
zijn er toch wel heel veel mensen om je heen die vragen van hoe gaat het met je? En dan kom je wel heel snel in de verhalen van wat je niet kan als je niet oppast. En vervolgens ga je basketballen en dan zeg je van ik kom in het Nederlands jeugdteam en ik kom in het Nederlands team. Dus je verhalen die je zelf hebt en beleeft, die zijn heel erg positief. Ja. Dus je komt in een veel meer positieve flow. En ik denk dat veerkracht dat er ook is, in die positieve flow zitten van kijken naar morgen. Dus het heeft mij vooral heel veel positiviteit gebracht vanuit het zelfvertrouwen, vanuit de mogelijkheden die je nog wel hebt. Is het dan ook dat je hetgeen waar de meeste mensen van zeggen, dat is toch wel erg dat je niet dit of dat kunt, dat je dat eigenlijk gewoon vergeet, omdat je een heleboel andere dingen wel kunt en daar ongelooflijk happy van wordt? Nou ja, dat heb ik zeker. Ik denk echt van, er zijn echt, wat kan ik niet? Ik kan geen trappen en ik lopen en het strand is lastig. Nou, dan moet ik dat vooral ook maar niet doen, denk ik. Ja, er zijn ook mensen die klagen van, er zit een trap bij dat restaurant. Nou, er zijn zoveel restaurants zonder trap. Dus maak je leven, dat is ook een beetje mijn motto wel, maar maak het nou in je leven niet alleen maar moeilijk door dingen te kiezen die je niet kunt, waarvan je vooral weet dat je niet kan. En dat heeft niet alleen maar met mijn rolstoel te maken. Als je 1,50 meter bent, dan ga je ook nooit de beste lopende basketballer ter wereld worden. Ik heb misschien net een andere sport. Kun je heel je leven gefrustreerd over zijn, maar dat gaat je niet helpen. Nee. Oké. Dus stap er overheen, vergeet het en ga door. En kies iets wat wel bij je past. Exact. Dat is eigenlijk wat het motto is. Ja, en zoek naar haalbare doelen. Kies dingen die mogelijk zijn en waar je energie van krijgt en waar je blij van wordt en waar dan mensen om je heen daarmee ook blij van worden. En uiteindelijk zit iedereen wel er zo in. Weet je wat ik net zei, van mensen die hebben wel eventjes vragen van hoe gaat het met je, maar uiteindelijk zit niemand te wachten tot je elk feestje vol negativiteit zit. Nou, dan zit je snel alleen. Dus het gaat er een beetje positiviteit uitstralen, helpt enorm. Ik denk dat wij hier allemaal wat van kunnen leren. Ook de niet-topsporters onder ons. En ook mensen die misschien wat anders mankeren. Maar positief blijven, kijken wat je wel kunt en gewoon doorgaan. Leuke dingen. En andere mensen om je heen verzamelen. Zeker. Oké, super. Hartstikke bedankt René. En ik wens je een goede middag hier in Hulst. Dankjewel. Ja. Een van de gasten vandaag op het evenement is Imke Verstraeten, de hockeyster uit Hulst. Imke die kan niet live aanwezig zijn bij dat evenement, want ze moet trainen. Maar ik heb een digitaal interview met haar. Imke, vanmiddag ben jij te gast via het scherm bij het evenement De Kracht van Veerkracht. Ik neem aan dat je er niet in persoon kan bij zijn omdat je tentamen had voor je studie? Nee, ik heb training in de avond met Amsterdam, dus daarom kan ik er eigenlijk niet. Sowieso een druk schema, dus daar komt het op neer. Jij bent tophockeyster. Je zit tegenwoordig bij Amsterdam, hè, toch? Sinds dit seizoen, toch? Ja. Je speelt in Jong Oranje, daar heb je 2 WK mee gewonnen. Je hebt volgens mij al gedebuteerd bij Oranje. Je deed je bachelor bewegingsleer, heb je onlangs afgerond. En nu ben je met econometrie begonnen. Ik vraag mezelf af, hoe krijg je dat rond? Gewoon veel plannen. En ik denk, als je iets wil, dan moet je er gewoon omheen plannen en het allemaal gewoon regelen. En ervoor gaan. Ervoor gaan. Ik denk dat dat misschien wel de cruciale factor is dan. Want je moet het wel volhouden natuurlijk. Ja, zeker. En ze ook af en toe wel kijken van oké, ik heb het nu heel druk met hockey, dus dan iets minder studie of wel elke keer een beetje afwegen van hoe je ervoor staat. Even naar dat hockey toe. Hè. Hoeveel tijd stop je daar nou in? Ja, wel echt veel. Ook nu Jong Oranje weer is begonnen. Hebben we op maandag en dinsdag dubbeltraining. Dus 2 trainingen op een dag in Utrecht. Vandaag toevallig niet, gelukkig. En dan donderdag trainen we ook bij Amsterdam. Vrijdag trainen we bij Amsterdam. Woensdag doe je zelf een krachttraining. En dan in het weekend wedstrijd. Maar daaromheen ben je natuurlijk ook gewoon mee bezig met je wil veel slapen. Je wil ook je rust inplannen. Je wil ook nog leuke dingen doen. Ja. Ik zie geen tijd meer voor die studie trouwens. Maar als ik je zo hoor praten.
Nee, dat doe je een beetje tussendoor, soms even in de avond. Maar je doet heel veel zelf. Ik ben eigenlijk bijna nooit op de Unie aanwezig. Oké, alright. Hoe belangrijk is het eigenlijk voor jou, dat studeren naast je hockeycarrière? Ja, wel belangrijk eigenlijk. Ik vind het juist wel leuk om ook even uit die hockeybubbel te stappen en ook iets anders te doen. En mezelf daar ook gewoon te ontwikkelen, zeg maar. Daar ook nieuwe dingen leren. Ja, je hebt me ooit wel eens een keer verteld, toen ik jou eerder interviewde, van met dat hockey, je verdient er wel wat mee, maar het is nog niet dat je, zeg maar net als voetballers binnenloopt. Is dat ook wel een reden voor jou van, want Nee. Die hockeycarrière die stopt op een bepaald moment, dat je daarna ook nog iets wil doen? Ja, tuurlijk. Ik wil ook gewoon, als je stopt met hockey, ergens terecht kunnen en ergens kunnen werken. Maar ik vind het juist ook wel echt leuk om er wel gewoon echt iets naast te doen. Dus het is eigenlijk niet de hoofdreden, zeg maar. Ik vind het gewoon wel echt leuk om er iets naast te doen. Oké, om je zinnen te kunnen verzetten, zeg maar, op een andere manier dan op het hockeyveld en in het krachthonk. Ja, zeker. Hey, vanmiddag is dus het evenement de kracht van veerkracht. Wat betekent veerkracht voor jou? Ja, daar ben ik ook over gaan nadenken toen ik hiervoor werd gevraagd. En het is natuurlijk eigenlijk best wel een breed begrip. Maar ik denk dat het vooral voor mij heeft betekend. Ik kom natuurlijk uit Zeeland. En ik zit nu in Amsterdam. En dat is dan allemaal niet vanzelf gegaan. En daar heb ik ook heel veel hulp bij gehad van mijn ouders. En van andere familie, van vrienden, van mijn vriend. Dus ik denk vooral gewoon dat je anderen sowieso nodig hebt. Dat je moet durven om hulp te vragen, doorzettingsvermogen, aanpassingsvermogen. Ik heb al bij veel teams gespeeld. Elke keer kwam ik daar als jonkie en als nieuw meisje die nog niet heel veel mensen kende. Ik ben op mijn 17e in Amsterdam gaan wonen. Dus daarin zie je dat aanpassingsvermogen denk ik ook wel terug. En ook wel een stukje omgaan met druk, stress. In belangrijke momenten bij het hockey, maar ook bijvoorbeeld met studie of met op mezelf gaan wonen in een nieuwe stad. En omgaan met tegenslagen, denk ik. Oké, want die zijn er natuurlijk ook wel. Dat je een keer niet geselecteerd wordt of een blessure. Ik weet niet of je dat alles gehad hebt, maar... Ik heb nog niet hele grote tegenslagen gehad, gelukkig. Maar natuurlijk, soms heb je ergens last van. Of mocht ik geen selectie doen omdat ik in België ging hockeyen. En toen hebben we dat ook uiteindelijk wel kunnen regelen. Maar dat was toen natuurlijk ook wel een kleine tegenslag. Ja. En word je daarbij geholpen of doe je dat allemaal in je uppie? Ja, mijn ouders hebben me heel veel geholpen. Zeker vroeger. En nu ben ik ook 20, dus word je ook natuurlijk wel zelfstandiger. Maar nog steeds. Mijn ouders hebben me vroeger altijd naar trainingen gereden. Nou, als ze dat niet hadden gedaan, was het sowieso niet gelukt. En nu heb ik ook veel contact met studieadviseur of met je coach bij mijn club die me ook gewoon helpt om beter te worden. En ik denk alleen kom je nergens. Nee, omdat veel sporters tegenwoordig ook een mental coach hebben. Om juist met die druk en die stress en die vele ballen in de lucht te houden en omgaan met tegenslag, om dat allemaal een beetje een plek te geven. Heb jij dat ook of doe je dat nog zelf? Nee, dat heb ik niet. Ik moet zeggen, ik kan op zich best wel goed met druk en met stress omgaan. En dat heb ik denk ik ook wel gewoon geleerd om mee om te gaan in de afgelopen jaren. Dus tot nu toe gaat het goed. Maar mocht het nodig zijn, dan sta ik daar ook zeker voor op. Oké, mooi zo. Dat is een slotvraag. Wat kunnen gewone mensen, zoals ik, en mensen die kijken ook, wat kunnen die eigenlijk leren van een topsporter als het gaat over veerkracht tonen? Want gewone mensen moeten dat ook uiteindelijk, met tegenslag omgaan en zo. Wat kunnen wij leren van jullie? Ja, ik denk misschien een stukje de manier waarop je ermee omgaat of hoe je bepaalde dingen benadert, zeg maar. En dat het ook een keer tegen mag zitten, maar dat je uiteindelijk als je gewoon doorgaat en je wil ervoor gaan, eigenlijk ook weer dat ervoor willen gaan, dat het uiteindelijk echt wel goed komt. En dus ook wel dat stukje van durf gewoon hulp te vragen. Je hoeft het niet alleen te doen. Er zijn mensen voor je om je te helpen juist. Dus ik denk gewoon durven en ervoor gaan. Mooi. Nou, dankjewel Imke. Ik zou zeggen, blijf ervoor gaan. En zeker. Ja, dan gaan we jou ook ongetwijfeld terugzien bij het Grote Oranje. Ik wens je heel veel succes. En vanmiddag ook trouwens bij de bijeenkomst. Ja, dankjewel. Heb jij persoonlijk ook iets met het thema? Als het goed is heeft iedereen iets. Zou iedereen iets met het thema moeten hebben. Wat heb ik persoonlijk met het thema?
Ik hou zelf heel erg van sporten. Ik denk sport verbindt. Ik geloof in een combinatie van een gezonde geest met een gezond lichaam. Daarom vind ik het inspirerend. Ik ken René vanuit mijn tijd dat wij samen gespeeld hebben. We hebben samen in het Nederlands jeugd- en heren rolstoelbasketbalteam gezeten. In die zin, ik heb een vergelijkbaar verhaal als René. Ik ben uiteindelijk ook gehandicapt geraakt, maar wel het pad weer opgepakt en uiteindelijk die sport gaan bedrijven. En uiteindelijk ook maatschappelijk een pad gevonden, zeg maar. Dus ja, in die zin kun je zeggen dat ik wel iets heb met het thema. Ja, dan past het ook heel erg bij jou. Edward, bedankt voor je toelichting en heel veel plezier vandaag met het evenement. Gaat zeker lukken. Dankjewel. Ja.